Welcome to Learning Dutch with Makie IA. Today, you'll learn 20 essential Dutch words to talk about daily routine and places. Let's go! Opstaan. Beginnen. Stoppen. Blijven. Nemen. Geven. Het werk. De school. De winkel. De stad. De vriend. De familie. Goed. Slecht. Groot. Klein. Ik sta op. Wij beginnen nu. Hij blijft thuis. Ik neem koffie. Zij geeft het boek. Het werk is goed. Wanneer sta jij op? Ik sta vroeg op. Ga je naar de winkel? Ja, ik neem koffie. Is de stad groot? Ja, maar het huis is klein. Ik begin met werk. Ik blijf thuis. Ik zie mijn familie. De dag is goed. You now know 20 more useful Dutch words and can talk about your daily life. How do you say to get up in Dutch? Now you should know it. Subscribe now and keep learning Dutch with Makie IA. And don't forget to comment one sentence you can say about your day using today's words. See you in the next video. Hoi, daag.